De brandweerpost in Katzand gaat dicht. Dat besluit heeft het bestuur van de veiligheidsregio Zeeland vandaag genomen. En dat valt zwaar bij de aanwezige brandweerlieden. Kan je iets zeggen over je eerste gevoel? Ja, grote teleurstelling, veel emoties. Dat merk je natuurlijk ook bij de collega's. Dat is een besluit waarvan je weet dat die genomen kan worden. Je hebt altijd nog een sprankeltje hoop en dat is nu volledig weggenomen. Dus dat is emotioneel en gefrustreerd. Hebben jullie je de afgelopen tijd gesteund gevoeld? Jullie hebben heel veel steunbetuigingen gekregen. We hebben heel veel steun gekregen van de dorpsraden, de ondernemers, vakantieparken die allemaal op de lijn kwamen. Ook van de burgers. Dus aan die kant enorm gesteund, inderdaad. Maar ik denk onvoldoende uit de hoek waar het vandaan moet komen om dit tijd te kunnen keren. Maar het leeft in de gemeenschap en met de ondernemers en de parken enorm, ja. Ook hier kwamen wel veel steunbetuigingen. Ervaarde je dat ook zo? Ja, de vraag is altijd wat de inhoud van de woorden is. Hè. Er wordt natuurlijk altijd mooi woorden gesproken door burgemeesters. En wat zijn ze dan daadwerkelijk waard? Ik had hier het idee dat niet iedereen alle informatie op de juiste manier heeft gewogen of tot zich heeft genomen. En een gevaarlijk besluit is genomen in dit geval. En hoe gaan jullie dan nu verder? Ja, dat is de vraag. We hebben natuurlijk nog een nazorgtraject met elkaar te lopen. Je kan niet in één keer de deur dicht schroeven en alsof er niks gebeurd is. Dus daar worden volgende week nader afspraken over gemaakt van hoe nu verder. Er werd gesproken over augustus sluiten, september een maatwerkoplossing. Ja, die maatwerkoplossing is natuurlijk wat ze zeggen van we willen het risico afnemen door maatregelen te treffen in het gebied. Dat kan maatregelen zijn die bij het gebouw worden genomen of meer bluswater wat misschien bediend kan worden door derden. Je kan van alles verzinnen. De vraag is even of je die dingen ook daadwerkelijk kan opleggen. Je kan natuurlijk niet de rekening bij de ondernemers of bij de gebouweigenaren neerleggen. Dus het is per 1 augustus sluiten. Is natuurlijk midden in het hoogseizoen. Dus welk risico zich dat met zich meeneemt, dat is dan een vraagteken die hier op tafel blijft.